Ik zie het Hitsemerbos zelf als een soort van oase van bien in een verder vrij kele wereld van agrarische landbouw, vooral intensieve landbouw. Wat ik nou bijzonder vind, dat mijn paken hier maar begonnen is in 1900. Die fruitbomen daar, al die oude soorten nog vanzelf, nou een preeltje weer, dan staat er zo'n bordje bij dat preeltje en daar staat op van trottoir de retraite. Nou, volgens u wil het even tot één keer komen in stilte. Dit is een oude terp en een hele soort riegers. Al meer dan 40 jaar zitten hier al die hele riegers. Dat maakt het op zich al een monument. En het is gewoon in natuurwaarde voor zo'n Lietsbosje in een Iepenveld. Dat voegt een hele soort aan. Ik tel je nou 42 jaar. Het mooiste is zelfs als je in de maaitijd komt en de bermbjem die bloeien. En de riegers die zitten op een nesten. Dan is het een lust ooit. Hoeveel riegers ben je nou? Nou, rond hier zitten er 91. Wat vind je nou het mooiste van het Westerhitsemerbos? Nou, die naaie bjemkes, dat vind ik nou het mooiste. De nieuwe fruitbjem. Ja, daar ben ik wel eens keer naar. Ik hoop dat ik dat nou een beetje beleven kan. Dat Dat je daar nou zo'n parken van eten kennen. ja. Hierachter zul je de fruitbjem die hier al stonden. Inmiddels zijn dat al hele oude bjemmen die ik wat op instwatten stenen. En om toch te behouden voor de toekomst dat hier nog fruitbjem stenen, hebben wij rond de maaitijd met een mooie groep vrijwilligers hier een nieuwe fruitbjem planten. Op zich doet het heel prima. Het is natuurlijk goede groenteklaai. Alleen dan hebben we al wat vraat hoor. Zo ben ik bjem die ben sneuvelen. De reeën die, nou vooral de bokken, die willen wel graag met hun gewei langs die bjem. Ja, die sjuk je heel tijd. Ja. Maar jong, nou, dat is altijd zo mooi. Dat No? is mooi gezegd natuurlijk, hè? Oh, schitterend vind ik dat. Ja.